Welkom, dames en heren. We gaan hier praten over autonomie en treinen. En we gaan niet praten over de toekomst. We gaan praten over iets wat vandaag de dag al gebeurt. Want er gebeurt natuurlijk heel veel op gebied treingebied. En er gebeurt ook al heel veel met testen. Ik zit hier met twee mensen aan tafel. En dat is Sietske van der Leest van Arriva en Siebe Hoekstra van ProRail. Sietske, vertel me eerst even over Arriva. Waar werken jullie op dit ogenblik precies en hoe groot is dat bedrijf? We werken eigenlijk door het hele land door. Ja. Deze aantal testen hebben we in het noorden gedaan, maar we werken... Eerst even over Arriva. Hoe groot is Arriva? Iedereen kent de NS, maar Arriva, dat is natuurlijk een... Wij zijn een bus- en treinvervoerder. Ja. We rijden trein in de Achterhoek, maar ook in Limburg en in Noord. Maar bussen ook in Brabant, in Limburg, in de Achterhoek, in het noorden, maar ook in het westen. Ja. Dus eigenlijk in alle delen van het land. Maar we zitten vooral met name veel in de buitengebieden van Nederland. En wat doe je bij Arriva? Wat heb je bij dit project gedaan? Ik ben projectmanager bij Arriva. En ik heb in de eerste fase van ATO ben ik projectmanager geweest van dit project. Vanuit Arriva dan. Oké. En Sietske, wat is ATO? ATO is Automatic Train Operation. Dus ook wel de automatische rijdende trein. Oké. Of autonoom rijdende trein. Ja. En Siebe, dat is een van de projecten waar jij betrokken bent bij ProRail. Nou, ProRail kennen we allemaal. Dat hoef je eigenlijk niet zo goed voor te stellen. Wat is ATO en wanneer is dat project begonnen? En welke fase zit het op dit ogenblik? Zoals Sietske net al zegt, ATO staat voor Automatic Train Operation. Ja. Dus het autonoom rijden van treinen. En dat project is, dan moet ik even nadenken, ik ben er niet vanaf het begin bij betrokken. Ja. Ik dacht dat ergens begin 2018 de eerste plannen gemaakt zijn om de eerste testen te gaan doen met autonoom rijden. Wauw, dus het is echt een heel jong project. Ja, klopt. En zijn daar vooral heel veel andere ATO-achtige projecten geweest of zo? Want ik neem aan, autonomous rijdende treinen, ja... In 1968 was de eerste Victoria-lijn die ging autonomous heen en weer rijden. Dat was wel Subway. Maar ik kan me niet voorstellen dat het eerste project is geweest in Nederland op dat gebied. Nou, het grappige is dat de testen die vanaf begin 2018 zijn voorbereid en eind 2018 zijn de eerste testen gedaan in Nederland met een autonoom rijdende trein. Huh. Dat was op het spoorwegnet, hè, dus het hoofdspoor voor de treinen zelf, dus niet metro, was dat de eerste autonoom rijdende trein in Nederland. Oké. En wat is de techniek die er gebruikt wordt? Het gaat over bestaande treinen waar iets ingebouwd wordt en wat doet dat systeem dan? Het systeem neemt een stukje van de machinist over. Hè? Dus de machinist krijgt altijd een opdracht om op tijd te rijden. Ja. En daar heeft hij dan een mooi schema voor wanneer die waar moet zijn. En nou geven we eigenlijk datzelfde schema aan een computer. De ATO-computer. En die computer die moet dan de trein zelf besturen. Die geeft zelf gas, of tractie, zoals dat dan heet in spoorse termen. Ja. Ja. En die moet zelf keurig op tijd gaan remmen en op het goede punt tot stilstand komen. Dat is eigenlijk de test die we doen. Dan kijken we ook van hoe goed kan hij dat nou? Hoe goed kan hij op tijd rijden? Kan hij dat ook energiezuinig? Ja. Dat is ook belangrijk. Ja. En dan wil je ook weten wat dan nog voor nodig is. Hè, om dat dan dadelijk voor het echt te gaan doen en niet alleen in een test. Okay. Wie maakt die techniek eigenlijk? Dat zijn toch eigenlijk wel voor een groot deel de bekende namen uit de spoorwereld. De mensen die normaal ook beveiligingssystemen leveren of treinen. Zoals? In dit project hebben we samengewerkt met Stadler, de leverancier van de treinen van Arriva, maar ook van de ATO-techniek. Ja. De proeven op de beterroute hebben we gedaan met een systeem van Alstom. Okay. Dus iedereen heeft van dat soort systemen. Hoe lang duurt dat om zo'n locomotief om te bouwen, om autonomous? Is dat een kwestie van een dag, een week, een maand, een jaar? Echt het installeren van het systeem? Installeren van het systeem? Nou ja, dat duurt altijd een stuk korter dan het ontwerpen van het systeem. Het verschilt ook nog best wel per trein. Als je een hele oude locomotief hebt of een hele moderne trein, dat is een groot verschil. Maar in orde van grootte?
Nou, er zit verschil in. Sommigen doen er een week over, een ander een paar uur. Dus dat ligt heel erg aan. Ja, maar het is niet een heel groot ding. En wat deed die ATO nou eigenlijk op jullie locomotief? Wat was het verschil? Had je geen conducteur meer? Hoefde ook niet meer de conducteur te zeggen, mag weg. Maar welke functies vervult dat ATO-systeem? Nou, bij Arriva of in het noorden hebben we geen conducteur. Dus eigenlijk de machinist die... Die gaf aan van oké, we mogen wegrijden. De deuren zijn gesloten, we mogen wegrijden. Ja. En als zeg maar, de machinist daar akkoord voor had gegeven zeg maar, aan ATO, kon ATO zeg maar, wegrijden. En ook de machinist was nog steeds aan boord en gaf nog ATO elke keer wel weer toestemming. Ja, ook hoe ver wij, zeg maar, ATO, we zitten nu in het tweede level van, of tweede grade of automation. Ja. Dan is er niet sprake van dat we zonder machinist kunnen rijden. Nee. Dus de machinist heeft een belangrijke taak hier. Ja. Maar hij wordt ontlast, zeg maar. Het is een ontlastingssysteem. Hij kan tijdens het rijden, gaat dat ding zelf. Ja, de machinist, of we hebben dus een paar machinisten die de test hebben gereden. Die geven ook aan dat ze het ervaren echt als assistent, zeg maar, van de machinist. Ja. Je kunt het een beetje vergelijken met de automatische piloot, zeg maar, in een vliegtuig. Daar zit ook nog steeds een piloot in het vliegtuig. Ja. Maar kan wel, zeg maar, de piloot ondersteunen. Ja. Wat waren de ervaringen, zeg maar, van jullie? Van hoe goed kan daar werken die ATO-systemen? Het is echt een pilot. Dus het is echt een technische test. Ja. Waar we zeg maar, verschillende nachten echt bezig zijn om het zeg maar, echt te optimaliseren. En aan het eind zijn we er goed in geslaagd. Maar, zeg maar het duurt wel. Je moet wel echt stappen maken. Het is gewoon innovatie. Dus ja, je moet innovatie, alle innovatie is moeilijk. Dus dat is inderdaad je moet gewoon goed optimaliseren. Ja. Hoeveel mensen hebben jullie daaraan gewerkt? En wat voor stappen hebben jullie? Wat voor dingen hebben jullie nou getest eigenlijk? En wat viel tegen en wat viel mee? Ons team is niet zo groot nog. Dus we zijn eigenlijk een klein team, maar dat is met innovatie eigenlijk niet altijd een nadeel. Nee. Want je kunt ook heel snel met elkaar schakelen en leren. Als je kijkt wat ging er goed, wat ging er niet goed. We zijn gewoon heel erg aan het leren van wat kan die techniek nu. Ben je onder de indruk? Vind je het eigenlijk hartstikke vlot gaan? Of denk je van, oh my god, de stomste dingen kan dat ding al niet. Hij is heel inefficiënt. Of vind je het juist heel positief? Deel daar eens, filosofieer daar eens even wat over. Het zijn proefsystemen. Dus je kunt, er is niet een, het is geen systeem wat je nu al zou willen kopen als leverancier en morgen installeren. Er zitten vaak bepaalde functionaliteiten die niet werken of nog niet toegevoegd zijn. Ja? Dus zoals? Wat kan dat nou nog niet? Bijvoorbeeld, één voorbeeld is dat het systeem kan wel netjes remmen. Ja. Maar het heeft nog geen schakeling met de handrem. Dat is een van de dingen die kan gebeuren. Dat betekent dus dat die trein keurig tot stilstand kan komen. Ja. Maar als je uit wil stappen, dan moet je hem toch nog even zelf op de handrem zetten. Oh, oké. Okay. Dan rolt hij weg. Oké, okay. Ja. Dus dat zijn van die dingen die nog niet gemaakt zijn. Maar dat maakt voor verder niet zoveel uit. We kunnen vooral zien wat die techniek voor potentie heeft. En hij kan, wat we gezien hebben, is dat het stoppen van een trein nauwkeurig langs een perron dus is belangrijk. Hè? Als je te ver rijdt, dan stappen de reizigers naast het perron uit. Ze moeten echt gewoon op die plek helemaal exact. Ik bedoel, in China, echt iedereen stopt exact op een centimeter elke keer op dezelfde plek. Je kunt ook weten precies waar je moet instappen als je op deze seat zit. Dat is allemaal gewoon geregeld. Hier is het allemaal veel vlotter, maar dat kan die wel. Hij kan gewoon op tijd stoppen, toch? Ik bedoel, Hij kan. Er zijn op tijd en op de goede locatie zijn twee dingen natuurlijk. En op de goede locatie is altijd het moeilijkst. En we hebben gezien dat hij dat eigenlijk heel netjes kan. Dat eigenlijk de waar je het systeem voor koopt. Ja. Nauwkeurig rijden en nauwkeurig stoppen. Daar hebben we toch al een aantal demonstraties van gezien in de test. Dat eigenlijk heel goed gaat. Maar we zitten wel nu echt zeg maar, in de onderzoeksfase. Ja, dus we willen echt vooral heel veel leren van deze pilots. Zodat we dan zeg maar, weer verdere stappen kunnen maken. Ja, maar ik wil dan inderdaad een beetje gevoel krijgen wat je nou moet leren. Dus inderdaad op de juiste plek stoppen. Over het traject de juiste tijd. En zo. Dat lijkt mij dat een computer dat allemaal best wel goed maar kan. Ook maar bijvoorbeeld de juiste snelheid. Zeg maar, hoe kun je nu het beste, zeg maar, wat is nu de beste curve om te rijden? Ja. Hoe snel wil je optrekken? Hoe snel wil je afremmen?
zeg maar, energiebesparing. Dan, ja, dan heb je verschillende parameters inderdaad, energiebesparing, maar je wilt ook nog steeds dat het comfortabel is. Je wilt nog steeds op tijd aankomen. Dus je hebt eigenlijk verschillende variabelen die je goed moet zetten om zeg maar echt heel optimaal te kunnen rijden. Ja. En daarvoor heb je gewoon testen nodig om te zien van wat doet het in de praktijk en wat voor gevolgen hebben bepaalde. Ja, als je net aan een andere parameter draait, zeg maar, wat voor gevolgen heeft dat? Ja, en wat was jouw ervaring daarmee? Hoe goed vond jij dat eigenlijk jouw auto het deed? Wat voor cijfer kreeg je nou? Nou, aan het begin, ik ben vooral betrokken geweest in de pilots in maart. Dus dan hadden we nog geen koppeling met het treinbeveiligingssysteem. Over 2 weken gaan we nog verdere testen doen. Ja. Dus nu, vorige week zijn we vooral bezig geweest om die technische koppeling zeg maar goed te maken. En over 2 weken willen we heel veel data verzamelen om dat dan te kunnen analyseren. Ja. Dus op dit moment weten we daar de antwoorden nog niet van. Vandaar dat we ook echt op dit moment nog echt in uw onderzoeksfase zitten. En we hopen dan de komende maanden daar echt die vragen ook te kunnen beantwoorden. Oké, dus waar staan we zeg maar 1 januari 2021? Dus of we niet 1 januari, maar nog een jaar daarna. Waar staan we dan, denk je? Nou, ik denk nog niet dat er op dat moment treinen onder ATO in een dienstregeling rijden met reizigers. Nee, maar dan heb je een beetje dat testen uit. Dan heb je een beetje de test afgerond, toch? Over 1 jaar, 1,5 jaar heb je toch wel dat testen afgerond, of niet? Deze test wel, maar er zullen nog vele testen volgen, denk ik, om goed te weten over hoe je dit nu invoert en hoe je dit. Jullie zijn geweldige innovatoren. Doen. Je bent echt heel voorzichtig en je moet heel veel onderzoeken. Je hebt nog geen antwoorden, je wil alleen maar meer vragen. Maar ik ben als gewoon burger ook een beetje benieuwd. Gaat het de goede kant uit? Is die techniek, ontwikkelt die zich lekker snel? En denk je van nou, want mijn volgende vraag is over 5 jaar, waar staan we dan? Heb je daar een idee van als je nou ziet, als je toch met een test begint, dan denk je, god wat een klote software. Of wat is dat al goed zeg, of je ziet in 3 maanden dat het van afgrijzelijk naar al heel redelijk gaat. Ik probeer een beetje gevoel te krijgen en jullie zijn zo voorzichtig en netjes en ik wil je helemaal niet betrappen op allerlei moeilijke uitspraken. Maar ik heb een beetje een idee hoe het gaat. Hoe gaat het er nou mee, Siebe? Nou, ik ben wel tevreden. Het nauwkeurig stoppen, het nauwkeurig rijden, energiezuinige rijstijlen, dat is allemaal al een keer gelukt. Okay. Wil niet zeggen dat hij het elke dag goed zal doen als je het nu gaat gebruiken, maar we hebben toch de dingen die we wilden bereiken. We kunnen zien dat het systeem, dat de techniek het kan. Ja. In een hoop aspecten. Er zit het alleen nog steeds altijd. Van werkt het ook in deze uitzondering, werkt het ook in die uitzondering? Ja. Dat weten we allemaal nog niet. Daar zijn nog meer testen voor nodig. Wat is een goede uitzondering eigenlijk? Wat is nou een typische uitzondering? Nou ja, kijk, in principe rijden alle treinen natuurlijk op tijd. Hoe ga je met onderbreking in? Opeens moet dat ding natuurlijk halverwege stoppen, 3 minuten blijven. En dan moet hij dat zelf weer opnieuw gaan uitzoeken. Ja, en daar zijn vele verschillende manieren waarop iets mis kan gaan altijd. Ja. En je moet voor al die manieren moet je gaan uitzoeken van, oké, kan de techniek hiermee omgaan? Want je wil natuurlijk niet dat als je dadelijk een trein met die reizigers rijdt onder ATO, en het systeem reageert even niet goed op de situatie die er dan is. Dan sta je met al die reizigers op een plek stil wat je niet wilt. Nee, dat weet ik inderdaad. Dus je wilt het altijd heel goed testen voordat je dat soort beslissingen neemt. Nou, in ieder geval zie ik dat wel gaat gebeuren. Voorzichtig testen. Hoe vonden de machinisten het om mee te werken met zo'n assistent? Er zijn een paar machinisten die hebben de ritten gereden. En dat zijn echte testmachinisten die houden van innovatie. Dus die vonden het heel erg mooi om zeg maar, mee te doen aan deze testen. En die ervaarden het ook echt als assistent van de machinist. En een goede assistent, een nuttige assistent. Net zoals Adaptive Cruise Control, dat vindt ook iedereen eigenlijk over het algemeen prettig. Hadden zij ook een beetje het gevoel van, hey, dit zou ik wel op mijn trein willen hebben? Nou, helemaal aan het begin van het testen natuurlijk niet, want dan hapert er nog van alles en nog wat. Ja. Dus dan moeten ze nog heel vaak ingrijpen, maar hoe verder de testen vorderen, hoe beter het voor hun werkt. Okay. Maar we zijn ook veel met de machinisten in gesprek hierover. Om ook echt met hun te kijken hoe ervaren ze het. En ze zien het dus echt als ondersteuning van hen. Ja, en dus enerzijds is natuurlijk, het duurt nog heel lang voordat dat, het zal absoluut niet de machinist vervangen, dat is wel duidelijk. Ja. Waar moet ATO tot leiden, zeg maar, voor jullie? Wat wil je ermee bereiken? Nou, het zou mooi zijn als ze nog meer capaciteit op het spoor kunnen krijgen, dus meer treinen kunnen rijden. Meer treinen, op tijd aankomen, maar ook
tegelijk duurzaam kunnen rijden. Oké, okay, en voor jou bij ProRail? Nou, ProRail is natuurlijk geïnteresseerd in alle baten van ATO. Dus ook punctualiteit en duurzaamheid, zoals Sietske ook aangeeft. Maar het hoofddoel van ProRail is eigenlijk de vraag van, kunnen we nou meer treinen rijden door meer met treinen. ATO te gaan rijden? Oké, okay. En dat, daar kun je nog geen antwoord op geven of dat kan zeg maar op deze korte termijn. Heb je nog meer testen voor nodig? Daar wordt wel onderzoek naar gedaan. Er zijn hoopgevende signalen, maar er is nog geen antwoord of hoe ver dit mogelijk is. Oké, okay. Nou, dankjewel voor deze ATO-test. Ik wil graag in de trein zitten waar dat gebeurt, maar daar kan ik nog niet instappen. Dus dat zal ik nog even mee wachten. Vele kleine stapjes nodig om naar een doel te gaan. En dankjewel dat jullie hebben meegewerkt aan, een van die kleine stapjes. Het lijkt mij iets wat gewoon veel meer moet gaan gebeuren. En ik hoop dat we dat binnen 5 jaar gewoon op een trein krijgen. Want dat we nog veel meer treinen op dat spoor kunnen krijgen. Die keurig netjes gewoon op tijd rijden. Dank jullie wel voor jullie komst. Graag gedaan. Oké, applaus.